Nu gaan we over naar de beste film van het ABFF Filmlab. Dat was nog niet zo makkelijk. Hier hebben we best even over gediscussieerd. En ondertussen kwamen de dames van de bibliotheek alsmaar langs. Van, zijn jullie al klaar? Zijn jullie al klaar? Nou, dat waren we even nog niet. Uiteindelijk zijn we tot de conclusie gekomen dat er één man is in Amsterdam die werkelijk Amsterdam al jaren vastlegt. Niet op video, maar op foto. Op film, op dus filmfoto, zeg maar. Het is een fantastische man die dus niet Amsterdam per se de kiekjes van Amsterdam vastlegt, maar juist ook de gebeurtenissen aan de randen van Amsterdam. Wat gebeurt er met die Chinees daar in Holendrecht, die failliet is gegaan? Er gaat een hek omheen, het dak valt eraf. De stenen langs de muur vallen eraf. Van al deze stadia maakt hij foto's en uiteindelijk registreert hij zo de geschiedenis van de stad. Op deze hoek, in die stad, dit filmpje hebben jullie ook niet gezien, is de Chinees verdwenen, maar er is een action gekomen. En hoe blij was hij wel niet van, kijk, er komen weer mensen hier. Het wordt weer levendig. De stad wordt weer levend. Dus we vonden dit een ontzettende inspirerende man, die ook nog het allemaal op vrijwillige basis doet, altijd en al jarenlang, en zo voor ons toch de herinnering aan de stad en haar buitenwijken levend houdt. En de prijs voor het ABFF Filmlab gaat naar Fred Bender. Ik ben fotograaf en mijn naam is Fred Bender. Ik woon al sinds 40 jaar in de wijk Amsterdam Zuidoost. En ik fotografeer vele gebouwen. Dat is heel belangrijk, want dit is cultureel erfgoed. Als dat niet gedaan wordt, dan weet men later niet wat voor gebouwen er voorheen op een bepaalde plaats gestaan hebben. Fred? Fantastisch, Fred. Dankjewel voor al je werk en dat je het hebt vastgelegd.